We beginnen met de invlecht. Ik heb het haar in tweeën gedeeld. Pak een klein driehoekje op. Verdeel die in drieën. We beginnen aan de kant met de scheiding. De linkerpluk gaat er overheen. De rechterpluk gaat er overheen. Ik hou het vast. En aan de linkerkant pak ik er een plukje bij. Pak de pluk vanaf de voorkant tot aan de vlecht op en leg hem er overheen. Pak niet de grote plukken, maar pak steeds kleine plukjes recht naar de vlecht toe. Probeer het haar rustig te houden, zodat je niet zo de plukken op gaat pakken. Dan krijg je sneller tisten in het haar. Maar pak een pluk op, leg hem op je vinger, zodat het haar rustig blijft. Bij het gedeelte achter het oor neem je kleine plukjes op. Zorg ervoor dat je handen dicht bij de huid blijven. Aan deze kant maken we een 3 strengen opvlecht. Pak weer een driehoekje, verdeel hem in drieën. En we beginnen nu met de meest rechterpluk. Degene die het dichtst bij de scheiding is, die gaat er onderdoor.
andere pluk gaat er onderdoor. En nu pak je steeds aan iedere kant een plukje erbij. En samen gaan ze er onderdoor. Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee.